Bedrijfsopleidingen zijn voor de meeste Limburgse bedrijven van cruciaal belang. Bedrijfsopleidingen hebben een positieve invloed op de betrokkenheid van werknemers. Bovendien komt het de productiviteit en productkwaliteit ten goede. Dat getuigt de firma Mathieu Gijbels uit Opglabeek. Omdat wij het zeer belangrijk vinden dat onze mensen niet alleen bijblijven, maar tevens voorblijven. Wij werken dag in dag uit op de markt. Wij trachten daar toch altijd met de juiste mensen de juiste dingen te doen. Vandaar. Ook bij de Hasseltse huisvestingsmaatschappij gaat er veel aandacht naar het bijscholen van het personeel. Het is veel belangrijk om onze medewerkers blijvend te motiveren en ook blijvend laten bij te scholen met de nieuwste regelgeving, wetgeving. Bijvoorbeeld, we hebben nu voor laatst ook een opleiding gedaan van onze techniekers, conform de BA4, BA5 regelgeving voor elektriciteitswerken. Dus dat is toch wel belangrijk voor de maatschappij. En Erik, wat is de planning voor vandaag? We gaan snoeien, met gras gelijk maken. Centra Limburg is een belangrijke aanbieder van opleidingen voor bedrijven in onze provincie. Zij geven zelf het goede voorbeeld door hun personeel alle kansen te geven om extra opleidingen te volgen. Ik werk nu 2 jaar bij Centra Limburg en tijdens mijn functie botste ik op een aantal zaken dat ik niet goed wist hoe ik daarmee moest omgaan. Dus zaken van time management, hoe omgaan met collega's. En om die zaken beter te doen lopen heb ik gekozen om deze opleiding te volgen. En vertel eens welke? Junior Management Development volg ik nu bij Centra. En dat is eigenlijk een heel algemene managementopleiding voor beginnende, voor starters eigenlijk in het bedrijfsleven. Wat wil je bereiken uiteindelijk met deze cursus? Eigenlijk gewoon mezelf versterken op de werkvloer. Het zijn heel algemene vaardigheden die worden aangeleerd. Dus die wil ik beter proberen toe te passen en zo beter functioneren. Ja, mag je die opleiding volgen binnen de uren of is het buiten de uren? Deze opleiding is nu toevallig buiten de uren, dus volg ik die eigenlijk in mijn vrije tijd. Maar moest die binnen de uren zijn gevallen, dan was dat ook wel mogelijk geweest. Wij vinden het ontwikkelen van de medewerkers enorm belangrijk en wij investeren daar eigenlijk heel veel in. Wij hebben ook heel veel aandacht voor de leidinggevende, die we ook veel opleiding geven, opdat die kan zien om zijn medewerkers binnen zijn team ook goed te ontwikkelen. Wat doen wij? We hebben jaarlijks het ontwikkelgesprek en dat is een gesprek tussen de leidinggevende en zijn teamlid. En dat is een heel belangrijk gesprek. Dan wordt er niet alleen gekeken van wat heb je nog extra nodig voor de job, om de job beter te doen, maar vooral ook wat zijn jouw talenten, wat willen we nog meer benutten voor Centra Limburg. Misschien binnen de functie, maar misschien ook in een andere rol binnen Centra Limburg. Het opleiden van personeel is een win-win situatie voor beide partijen. Wij proberen zelf zoveel mogelijk tegen de mensen te zeggen, kijk, die en die opleiding hebben wij gepland dit jaar en die verplichten we hun ook voor te volgen dan. Anderzijds moedigen we natuurlijk ook onze medewerkers aan om spontaan bepaalde opleidingen te volgen. En wanneer hun opleidingsvragen ons bereiken, dan gaan wij ook vaak zelf nog beslissen om die opleidingen, ook al is het op hun eigen initiatief, om daar ook in tussen te komen. Centra Limburg betaalt altijd de opleidingen die onze medewerkers willen volgen, als ze professioneel bedoeld zijn natuurlijk. Wat wij wel ook vragen is het engagement van onze mensen. Dus ontwikkelen is niet de werkgever die zegt, ja, jij moet je zo ontwikkelen. Nee, ontwikkelen is een engagement, is een dialoog tussen de werknemer en de werkgever. En waar de werknemer ook zelf moet kijken, ja, hoe wil ik mij ontwikkelen, hoe kan ik mij ontwikkelen. Er moet echt ook een intrinsieke motivatie zijn. Het moet vanuit hem of haar zelf ook komen. Zowel arbeiders als bedienden hebben baat bij een goed opleidingspakket. En dat kan uiteraard heel divers zijn. Ja, het gaat zowel voor bedienden als voor arbeiders. Voor de arbeiders is het meer technischer dat wij de opleiding zoeken. Voor bedienden is het meer naar computergebruik, naar omgaan met mensen, time management, Outlook. Die opleidingen eigenlijk. Dat gaat over technische opleidingen die gerelateerd zijn aan de functies van de mensen. Ik denk aan arbeiders die bepaalde certificaten en zo moeten hebben. Maar daarnaast gaat dat zowel rond kennis, rond vaardigheden. Is dat gelinkt aan de job enerzijds? Is dat gericht op de markt anderzijds? Dat is een beetje verschillend. Momenteel zijn we bezig met de gascursus. We hebben met SARA begonnen. En nu hebben we de G1 plus de G2 gevolgd. Dat is een cursus van gasketels en in het algemeen eigenlijk. Hoogtewerker, verrijker en nu zijn we op het moment bezig met de gasopleiding G1, G2. Is het een noodzaak?
Ik vind van wel, ja, want je moet bijblijven. De technieken veranderen, de regelgeving die verandert. Dus ja, het is eigenlijk wel nodig. Ja. En ook voor in orde te zijn met alles, want wij gebruiken ook gasleidingen en zo, dus voor alles vooral in orde te zijn. Doe je die opleiding in opdracht van een bedrijf of uit eigen keuze? Allebei eigenlijk wel. Dus je moet je zelf ook wel interesseren, dus ja, het valt wel goed mee. Ja. De organisatie zelf kan zowel door ons intern gebeuren, wanneer het over interne opleidingen gaat, die wij ook wel veelvuldig organiseren. Anderzijds zijn er ook heel vaak externe instanties met wie we samenwerken, verschillende opleidingsinstellingen, waar dat wij dan ofwel de know-how in huis halen en de lesgevers naar hier halen, ofwel dat onze mensen op verplaatsing gaan naar een opleiding. Binnen Sintra Limburg is er ook nog de Sintra Academie om docenten meer skills te geven. Onze docenten zijn natuurlijk ook onze medewerkers en ook voor hen willen wij zoveel mogelijk opleiding voorzien. Onze docenten zijn vaak, meestal, bijna altijd, mensen die echt uit de praktijk komen en niet noodzakelijk een pedagogisch diploma hebben. En in die zin leiden wij hen daarin nog op in onze Sintra Academie. Dus dat is een lessenreeks die wij voorzien voor onze docenten en waaraan zij gratis mogen deelnemen. Door het personeel goed op te leiden en zo doorgroeikansen te geven, blijven werknemers gemotiveerd en dat komt uiteindelijk ook de werkgever ten goede.